En hartelijk welkom, daar zijn we weer. Donderdag 8 uur in het jaar 2010. Weer een uitzending van VE Oranje vanuit het Kurhaus in Den Haag Scheveningen. Onderweg naar die finale van aanstaande zondag tegen de Spanjaarden. Hoe gaat het allemaal worden? We bouwen de spanning op. En dat doen we vandaag met Johan Derksen, René van der Gijp, Theo Reitsma en Frank Evenblij. De een wordt bondscoach, de andere even eigen show. Ja, trouwens, de tussenstand op dit moment, René, is 32.681. En allemaal voor? Nee, er zijn 297 tegen op dit moment. Maar de rest is allemaal voor. Die zou ik een e-mail sturen. Maar die wil de Bert van Marwijk houden of zo? Ja, dat denk ik inderdaad. 297. Makkelijk. Zo ziet het. Kijk, het levert wel een mooi plaatje op, René. Ja. Dat pak loopt als een tierenlier bij Piet Zomers, maar dat zou jou prima staan, dat pak. Maar Wilfred, heb jij al wel eens een bondscoach gezien die in de dugout met zijn blote voeten in een teltje met ijsklontjes zit? Hij zit er nog niet in. Het is nog niet warm genoeg. Althans niet voor René. Hij begint hier al trouwens. We zijn erachter gekomen dat toen niet op het achterwerk zit, maar hij begint al bij het schouderblad. Maar wat staat er dan precies? Ja, we zijn niet verder gekomen. Een gebed. Ja, er staat, als het goed is, in het Spaans, voor altijd met elkaar verbonden. Maar we weten niet of de Wesley kan natuurlijk ook zijn, Johan Derksen lik me reet. Ja. Ja. Maar zover en daar zou jij ook geen nee tegen zeggen. Om in de sfeer van het programma te blijven, kan ik je wel eens vertellen dat ik wel eens aan andere dingen, engere dingen gelikt heb. Heeft dat ook verband met dat verhaal met Theo Reitsema in Mexico? Nee, dat had daar weer niets mee te maken, nee. Maar daar wil je waarschijnlijk niks over zeggen natuurlijk. Want wij weten al dat je een sigaar rookt op de pot, maar wil je ons ook onthullen waar je ook wel eens aan... Nou, nee, want... Aan je hielspoor. Ik kan je vertellen dat dat na zoveel jaar wel huwelijk wel tegenvalt, hoor. Ja? Ja. Want mijn vrouw die slaapt s'nachts als een roos, of ze doet net of ze slaapt als ik thuis kom, maar... Dan komt het tenminste een beetje tegemoet. Dat is wel fijn dan. Ja. Waar gaat het over? Ja. Wil jij niet een keer een boek over die man schrijven? Nee, ja. Nee, maar dat is de kracht van dit programma. Dat gaat nergens over. Nee. Maar het is niet journalistiek of zoals bij de NOS. Nee. Want wij hebben Pieter Visser niet aan het woord. Met Theo, in wat voor gevoel ben jij in je auto gestapt? Ik neem aan dat je wel eens gekeken hebt de afgelopen week. Ja, ik heb wel gekeken. Heb je niet gedacht, is het wel verstandig dat ik aan deze tafel ga zitten? Dat is inderdaad wel bij me opgekomen. Ja. En dat komt nu weer bij je op waarschijnlijk, of niet? Ja. Nou, nee. Let op je hoede, heb ik gedacht. Kom. Je kent ons toch, Theo? Ja. Hey? Ja, nee. Inderdaad. Ik begrijp René wel. René is heel gecharmeerd van het Spaanse voetbal. Die zit op de bank daarboven helemaal te genieten. En dat is ook zo. Dat is leuk om te zien. Maar de kracht van het Nederlandse voetbal moeten we niet onderschatten. Want als we de spelers tegen elkaar af gaan strepen, dan vind ik niet dat wij mindere spelers hebben dan de Spanjaarden. Dat is misschien wel aardig om het even... We hebben het ook op kaart gezet, inderdaad, wat jij zegt. Om die spelers eens tegen elkaar af te zetten. Dan meen je oprecht dat we eigenlijk op elke positie er niet voor onder doen. Als je hier zo'n beetje kijkt. Is Sergio Ramos beter dan Van der Wiel, René? Nee, ik vind Van der Wiel beter dan Sergio Ramos. Kap de Villa van Bronckhorst? Dat vind ik gelijkwaardig. De spitsen van Percy Villa? Vind ik Villa veel beter. Maar zijn spits, dat is een spits. Dat is echt een spits, inderdaad, ja. Onze vriend maar Iniesta, Xavi, dat zijn jouw mannen, hè? Dat zijn de mannen die het helemaal gaan bepalen dit weekend. Ja, maar als ik Wesley Sneijder daar tegenover zet met Van Bommel... Ja. Het zijn andere types, maar dat zijn ook wereldtoppers. Maar nu gaan we zeggen, wat Sneijder zegt, je moet vanaf het begin moet je die achterhoede afjagen. In balbezit moet je naar voren durven spelen. Dan moet dus Matthijssen en Heitinga op de middenlijn gaan spelen. Mm-hmm. Dat durven ze niet. Dat doen ze niet. Want dat kan... Hè? Gaan ze niet doen. Nee, dat gaan ze niet doen. Dus wat ga je? Die gaan zeg maar een meter of vijf van hun eigen 16 spelen. Dan kan je al niet meer voor... afjagen, dat kan niet. Wordt veld, krijg je dat veld, ja, wordt veld 80 meter bij helemaal geslagen. Dus je gaat terugzakken tot de middenlijn. Nou ja, dan is het afwachten hoe makkelijk komen ze in hun spel. Goedemiddag. Koffie. Lekker vers. Ik zag Maradona ooit debuteren in een wedstrijd tegen Nederland zelf al. Die werd in Bern gespeeld. En ja, toen moest je wel onder de indruk van de voetballer Maradona komen. Want het was werkelijk een bezienswaardigheid. En
daarna ging je die man volgen en het was echt een fenomeen. Het is nooit een Cruijff geweest, vind ik, want ik vond het niet zo'n regisseur, maar het was wel een geweldige voetballer. En ik was in 1986 in het stadion in Mexico toen Argentinië tegen Engeland speelde. Dat was een beladen wedstrijd, want je had toen de Falklandsoorlog. Dus er zat ook nog een hele politieke kwestie op die wedstrijd en dat gaf extra veel druk. En ik weet nog wel, het was bloedheet en ze waren aan elkaar gewaagd. En die Engelsen die speelden niet slecht, want die speelden met hun hart. Want die oorlog speelde wel degelijk een rol in die wedstrijd. Ja, en toen kwam er een hoge bal en de kleine Maradona die kopte toen de bal boven de vuisten van Peter Shilton in het doel. En vanaf de tribune zagen wij eerlijk gezegd niet dat het een hensbal was, maar we vonden het wel heel vreemd. En ik moet Theo Rijtsma de credits geven, die had wel een monitor, maar die zag in één oogopslag dat het inderdaad hens was. Nou, dat was natuurlijk een geweldige toestand, een grote rel rond de scheidsrechter, en die kende die goal toe. En vanaf dat moment was ik niet objectief meer over Maradona, want die had het toen plotseling over de hand van God. En ik vind dat je op zo'n manier niet juichend een titel kunt vieren. En dat deden Argentijnen wel. Sterker nog, dat hele land ging uit zijn bol. Want ze hadden de grote vijand Engeland verslagen, maar wel op een hele smerige manier. Daarna ben ik anders naar Maradona gaan kijken. En dat kwam ook omdat hij eigenlijk nog louter bij rellen betrokken was. Hij is aan de drugs geweest. Hij heeft in een afkikcentrum op Cuba gezeten. Hij heeft fiscale problemen gehad. Hij heeft met een geweer op journalisten geschoten. Huiselijk geweld was hem niet vreemd. En nu gedraagt hij zich als bondscoach werkelijk als een dorpsidioot. Ik vind het ongekend dat iemand met zo'n verleden het boegbeeld van het Argentijnse voetbal kan worden. En ik vind het al eerlijk gezegd ook niet zo erg dat hij afgegaan is in Gieter. Want een man met het verleden van Diego Maradona, die hoort geen bondscoach te zijn. En die hoort niet de vaandeldrager te zijn van een land. Well, I'm thinking of you. Nou, dat kan hij in zijn zak steken. Ja, dat weet hij weer even. En hij zit mee te kijken, dat weet je elke avond. Hij is trouwens al een tijd niet meer gesignaleerd. Hij is sinds zondag niet meer opgedoken. En de vaders zijn dat hij zwaar depressief op dit moment thuis zit. En dan is hij dus niet geschikt voor die baan. Een Argentijnse media meldt dat hij misschien de politiek te overtreffen om het beest helemaal naar de kutkloterij te helpen. Maar ik heb de redactie gevraagd om dat op een speciale plek te doen. En ik doe dat vanuit de kamer van meneer Derksen zelf. Ik had niet verwacht dat het zo netjes zou zijn. Maar ja, het wordt natuurlijk opgeruimd, maar wat is dit, joh? Jolantebekers? Nou, dit is natuurlijk ook lulligheid troef. De libellen. Dat verwacht je er ook niet. Even kijken wat er verder nou in de kamer van Derksen te vinden is. Jemig. Wat is dit, joh? Wat is dit? Dit verwacht je toch helemaal niet bij bij Johan. Zie ik hier de geneeën rond huppelen. Tjenig, de pemig, joh. Wat is dit? Serieus? Slaapt zijn vrouw hier ook? Ja, een man, een woord, zeg ik altijd maar. Er is geen woord aan gelogen, je ziet het. De opzij, een lekker sigaartje en kak hem maar. Mensen zeggen, organisaties zelfs, werkgeversorganisaties zijn er niet blij mee. Die willen dat het, als wij wereldkampioen worden, voortaan een nationale feestdag gaat worden, 11 juli. Nou, dat gaat wel wat ver. Maar het is natuurlijk wel zo dat als Nederland werkelijk wereldkampioen wordt, dan is de hele voetbalgeschiedenis naar de bliksem, hè? Dan hebben we een nieuw fenomeen, dat is dit wereldkampioenschap. En dat heb ik me wel eens afgevraagd, ja, 74, 78 en die hele loopbaan. En al die types uit, die spelers uit de jaren 60, 70... Die stellen niks meer voor. Die stellen niks meer voor. Ja. Maar dat vind ik altijd het leuk aan het Gouden Binnentrio met Abel Lenstra, ja, Kees Rijvers en F.A.S. Wilkes. Die konden nooit een wedstrijd winnen. Nee, maar zo goed waren ze. Ja. Maar dan daarna ook, die categorie, die is helemaal weg. Ja, en Bert uit... De Worp. Wordt de beste coach aller tijden. Koning voetbal. Ja. Ja. Ga jij nog gekke dingen doen, Job? Je had dus, nee, ik hou helemaal niet van feesten. Carnaval vind ik het ergste wat er is. En dan moet ik hossen en dan moet ik een Jup Holland Jup shirt aan. En ik wil dat niet. Maar ik ben wel ontzettend blij en ik kan dat als geen ander verbergen. En ik ga dan lekker naar huis en ik doe de deur op slot. En dat gejengel moet ik niet hebben. En dan heb ik het helemaal naar mijn zin. Sigaartje erbij, jij lekker heel ver weg in Den Haag.
Fijn hoor. Beneden in de Crazy Pianos waarschijnlijk, even zitten. Ja, ja, ongetwijfeld. Ja, ja. Hollandstalig hoop ik. Ja, bloed, zweet en tranen. Je kent ze inderdaad allemaal. Allemaal! Ja, maar...